Drekersdag. Wat staat er vandaag allemaal op de planning? Ja, heel veel. Natuurlijk het hoogtepunt van het jaar, de nieuwe groot Venlozenaar van 2017, wordt vandaag bekendgemaakt door Rote Funkelid Peter Ottenheim. En we hebben gewoon weer, we hebben heel veel gezellige mensen zoals je kunt zien. We hebben weer een optocht met een groot aantal deelnemers en we trekken zo meteen naar Stadhuis, waar natuurlijk dan dat moment plaatsvindt dat we gewoon bekendmaken weer door dit jaar die groot Venlose vastelovenskeer gaan trekken. Kent ze al een tipje van de sluier oplichten? Ja, het wordt een hele goeie naar. Ik heb gisteren met intern voorstellen ook al gezegd. Het is een soort joeksige jager met een blieriks hert die duik naar het zuiden trekt. En ja, de mensen moeten daar maar kijken wie het gaat weren en zullen door automatisch ook de naam aan gaan linken. Want dit zijn echte aanwijzingen die huren bij deze persoon. En als laatste tipje, het is geen onbekende van de Drekers. Dus we gaan eens wat nieuws proberen. Ja, wat gisteren al bekend is gemaakt door ons is dat we de afgelopen week hebben gewerkt aan een productie samen met onze partner Systemac. Om via Facebook een uitzending te gaan maken, een live registratie van de Drekersdag. Dus de optochtdeelnemers komen er dadelijk te meren op. Dat gaan we met 4 camera's registreren. Al naar Paul Pauwels gaat die beelden van commentaar voorzien en ook het uitroepen van de nar wordt live gestreamd via Facebook. Dat is voor ons een primeur en we hopen dan weer een nieuwe trend mee te zetten. Ik wens je heel veel succes vandaag met de Drekersdag en veel plezier. Dankjewel.
weet het gaat geven. Maar we gaan voor je kiek even zoen, beste mensen. Net maar ook goed in de rekenen pakken als we de vleister erop komt. En achter Breda een Compagnie van Vereniging de Wien met het punt en de getonneveer Chris de eerste. En een hoergeit staat daar bovenop. Nu nog met het masker op en het reekjes heeft uit Kullen meegenomen voor het uitroepen de heer Peter Ottenheim. Deze zal straks bekendmaken wie hij de heer hoergeit huurt. Wie we springen in de kangeras. Nou, de eerste gaan we een applaus geven voor onze mini-nar Jens de Eerste! Want zonder gooien hebben wij nog nooit gehad. Kan je ook springen, Jens? Hoi, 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 hoi. Jazeker. Hebben wij nog nooit gehad. Zonder gooien. En bij zijn jaren, dit grootste stier, dit was gelopen, doet als ik ben zijn piep, en de halve jaren, maar juist dat maakt ik niet drinken. Dames en heren, het woord is aan Peter Ottenheim. Ik ben gerust dat ik een tegeltje ben en stolz een rote vonk aus Kolonia Agrippina. Fijn lief vastelovens vrienden en vriendinnen dat ik geen mag toespreken. Ik ben in hele hier. Je hebt gezien vandaag ziet hij de zon, maar dat is bij ons in Keulen iedere dag. Dus we moeten er aan wennen, maar bij ons is het altijd goed. Je hebt duidelijk gehoord, wij onze groenaar huurt, de enigste groenaar over gans Groot Venlo, want de rest zien allemaal stadsdelen, of ze prins, broedspaar of lucifer is. Tip 2. Deze naam is een Joekse jager met het Blierkshert. Ik geef u nog een tip en dan gaan we hem langzaam onthullen. Deze naam is een echte regulier en heeft een uurige ervaring met de narren. Ik heb het nog even gehad en ik loop nog die kleinere dingen en niet meer anders over. Meneer Pauwels. De nacht van 2017 is niet minder aannemens. Het waren een Mlierkse jong. En een Mlierkse jong met de voornaam Rob en met de achternaam Jacobs. Dankjewel, Peter Ottenheim. De Stig bekend is gemaakt dat in 2017 de Groot Venlose vastelovenskeer gedouwd en getrokken gaat weren door nemens minder als de vicevoorzitter van de Drekens. Ja, voor de eerste keer in Naargoed eigen vereniging. Dames en heren, Rob de Eerste! De gouden medaille te overhandigen, het teken dat ze ook echt Groot Venlose naam is. Ik zou zeggen, hang hem maar op.
Ja, we hebben het heel goed geoefend, dat zie je wel. Als derde de scepter, het teken van de macht, doorgeven een toer mee aangeven. Ik zou zeggen, overhandig de scepter aan de Groet Venlose Nacht. Dankjewel Sander voor die mooie introductie. Super chic om te zien dat de Meertfeeststad Hoes zo vol staat met allemaal Groet Venlose vastelovensvierders. Dat die allemaal langs de kant stonden. Ik heb het mogen aanschouwen van bovenaf de narrenwagen. En het zag er inderdaad, wie Peter zei, fantastisch uit. Leuk dat je dat allemaal ziet. Ik heb een hele leuke tijd gehad heen naartoe. De optocht was fantastisch. Leuk dat je dat allemaal ziet. We gaan een top vasteloven met z'n allen beleven. Daar ben ik overtuigd van. 12 dagen lang de vasteloven door gans Groet Venlo komen beleven. En ik vind het een enorme eer dat ik als eerste lid van de vereniging Groet Venlose Nacht mag weren. En dat in het jaar 2017. We missen vandaag einde persoon. Dit kiek van boven mij. Die heeft ervoor gezorgd dat het zonnetje schijnt. En we gaan er een toptijd van maken. Vastelovend samen. Maar natuurlijk nog de proclamatie. Ik, naar Rob de Eerste, hertog, ik drink geen beer met Jan en alle man. Vicevoorzitter van alle Drekense en Drekensinnen. Opperbewaker, ik wil dat de vastelovend blijft bestaan. Slaagwerker, ik geef het stukje geer door aan de jeugd. Keertrekker van 60 jaar Blierikse herten. Dokter in opleiding, Joeks is het beste medicijn. Maar bovenal de Groet Venlose Nacht van 2017. Dankjewel. Bij de onwijsheid van de spreker, de narrenadjudant, de regeleer en hun onwijze gezelschap als 14e nacht van Groet Venlo in het jaar 2017 geeft te verkennen en te verstaan dat ten eerste ik dan alle 10 eerste hulp kan verlenen als ik wat mankeert tussen kop en tenen. Ten tweede, ik als regeleer deze keer in het middelpunt stond, maar zonder ook allemaal kinderen vastelovend niet bestaan. En ten derde, ik af en toe naar de sterren zou kijken, uit iedere fonkeling zou een grootse goedkeuring blijken. Onder het motto, 3 dagen lang Groet Venlo op zijn best. Hier is het te doen, een leven zonder stress. Dat bloeit hij uit zoens, dus plak het geluk. Dat doe ik ook, al 24 jaar aan een stuk. De 3 uur erbij, als ze leeft net wie wij. En leven voor joeksigheid, leven de 3! Mijn naam is Rob Jacobs, ik ben 24 jaar oud. Ik kom uit Blierik, uit een echt Groet Venloos gezin. In het dagelijks leven ben ik student geneeskunde aan de Universiteit van Maastricht. En daarnevenbij ben ik al jarenlang lid van de Blierikse Herten, waar ik ook in het bestuur zit. En al sinds 3 jaar inmiddels vicevoorzitter van de Drekens. Zie je is uitgekomen voor het stadhuis. Wie was dat moment? Ja, dat is ongelooflijk om te zien wie voor mensen erop af waren gekomen. De Meert voor het stadhuis stond vol. We zien vanaf de beek naar de Meert getrokken en op de Vleistrot stonden ook allemaal mensen te kijken. Het was echt waanzinnig. Peter Ottenheim heeft mij mogen uitroepen, lid van de Rote Funke uit Keulen. En hij zei al, het was net wie in Keulen, de rieën die de mensen langs de kant. Echt fantastisch.
En nou vandaag, wat zit er allemaal te wachten? We gaan 4 keer 3 dagen op paard door Groot Venlo. Zometeen gaan we de Maashopper op voor de felicitatieborrel. Vanavond nog een lang programma en de dag daarna te veel om op te nemen eigenlijk. Maar gans Groot Venlo wordt aangedaan door de Drekers, want zo huurt zich dat natuurlijk. Maak er een fijne vastelovend van. Dankjewel. 3 dagen lang Groot Venlo op zijn best. Hij is het te doen en leven zonder stress. Door bluidheid schoens, dus plug het geluk. Dat doe ik ook al 24 jaar aan een stuk. De 3 uur erbij, als je leeft net wie wij. En leven voor joeksigheid, leven de 3.